nieuwe aflevering van Pluimpraat. En deze keer gaat het over winterwillen. Dus nu ga ik snowboarden. Yeah! Wow! Nee, de kerst net snowboarden in Friesland. We reizigen door heel Friesland om de mooiste winteractiviteiten op te zoeken. Dat is leuk. Ik ben nu in the middle of nowhere. Yes. Heel erg eng. We staan hier nou op de Bonkeveer. Bonkeveer. Dit is de finish van de Alsterrentocht. En dit hier is een heel groot Alsterrenkruisje. Wauw. Wat ben je wat? Wij willen de dikte van het ijs ontmeten. En waarom dat? Wij willen weten hoe snel het omgroeit, waar zwakke vlakken zitten en hoe het ijs zich ontwikkelt. Oké. Spannend. Ja, heel. En giet het ik al op? Nou, de Elfstedentocht dan hebben we de meest bij Holland riedersjas just. Dat wel. Nee! Ik zeg op TikTok een challenge van al je mensen die in de zwemkringen, in de sneeuw springen. Dus dat zul ik dan. En hierbij daag ik je niet om het ik te doen. Even speciaal van Reinhard en Hieke. Je mag het ik dan. Yeah. We zijn in Holwert. Vet cool. Oh, ik weet het juist niet. Mag ik je wat vragen? Zeker. Wat ben je mond van? IJshockey. En hoe gaat het? Goed? Ja, Welk team is ontwinnen? Zij, is het jongens tegen de meisjes? Ja. En de famkes winnen ons in? Ja. Yes, Dat goed is zo. 2-0 voor, hè? 2-0? Ja. Hey, like en abonneren! Hey, ben je nou een ontrieden? Ja. Is het de eerste keer deze week? Ja, Mibo. En hoe gaat het? Gaat het goed? Goed. Ik ben net zo schaatsen. Hey, heb ik al oren leuke dingen die je in het winterwaar iets bouwt, een sneeuwpop, het niet geloof ik. Sneeuwpop. Een sneeuwpop. Jij krijgt een sneeuwpop maken. Vorige week hier ik de klasse van Dwarpskalle Wurm versierd. En nu zijn ze Machteld, Tromkema en Dance laagsteepje groep X25. Dankjewel dat je deze klas versierd hebt. Graag die. Geen probleem. Oh, ik ken het wel. Dat ken dus wel. Nou. God! Ik heb het even uitstellen kunnen, maar ik weet nou echt. Oké. Oh my god! Oh. Dit hier voor deze week. Vergeet net te liken en te abonneren. En dan zie je volgende keer. Doei! Oh.